Zoek niet een Ik dacht zo lang mogelijk. Nee, ik hoef je masker op. Jij weet wat ik moet doen? Ja, ik masker. Ja, we moeten straks linksaf, fietspad op. Hey, mobiel is wel op stil, jongens, in het bos. Erheen kijken. Ja, dat is niet ideaal ding, hoor. Die man die weet wel. Boelkaart is gewoon. Ik kan erheen kijken. Die kost voor 7 euro per dag bij Schuur of zo. Mag ik ook wat van jou? Ja, Ja, direct klopt. en dat is ook een S'je. Doe maar hoor. Doe maar, je zit erin, jongen. Oh, dat is een beetje jammer. Maar hey, die gastoeters die mogen niet meer. En rookbom en stinkbom mogen niet meer. Waarom niet? Belast van milieu. Wie zet dat dan? Ja, die verkopen. Hij mag ze niet eens meer verkopen. Wie zei dit dan? Vast nog even komen. Wie is dat? Ik moet eerst een nieuwe kopen. Zeg je ook ja? Ja. Ik heb dit echt hier toen een beetje persoonlijk uit. Dat kon je ook zien. Als ik mij dan op Dat is een zoontje. Heb jij besef van er ook bij? Ja. Mijn zoon die heeft iedereen bedankt, hè. Hij had een auto echt gezegd, nou, dat was een goeie. En iedereen denkt van, nou, wie dat vindt. Ja, dat moet je toch iedereen bedankt. Lekker warm, Michel. Lekker warm. Warm? Even dan. Masker, doe je ketting niet, Een filmpje, hè, voor YouTube. Ik heb maat, ik heb alles aan. Mijn naam mag er niet onder, hè. Mijn naam mag er niet onder. Je moet ik. Je bent nog niet te herkennen. Nee, want ja, mijn foto is Die hou je er allemaal aan. Als je die in mijn buik brengt. Kan ik bij jou horen? Ik ben heel dat zomer staan. Mijn is hier. Mijn is hier. Oh, sorry. Mijn is hier. Ja, ik Politie. Als je knuppelt, als je dat last hebt met fietsen. Politie. Is dat Olé? Dat klinkt niet gezond trouwens. Ja. Ik ben door. Ik kan ook gewoon. Als iemand aankomt, mag je niet afgeven. Wil jij niet afgeven? Nee. Doe dat niet. Nee, maar ik doe dat binnenkort. Ja. Als moet je zo. Als ze eraan komt, dan moet je gewoon eens gaan lingen als afleiding. Dit is een Joesbaas, Michel. En ineens iemand van de andere kant. René? Wat is dat? Lekker weer. Je bent gewoon ingeburgerd door je functie. Mooi is dat. Goed bezig. Ik kan beter over een grote les dan over Amsterdam. Eigenlijk bedankt. Nee, dat vind ik geen maar al die Turkers hier. Slaan, joh. Ja, we zijn er wel Turkenland hier. Mooi, hè? Mooi, hè? Natuurlijk. Nou, wie gaat binnen zaterdag?